Nu starst de motor en dan ried hij hem het dwarp uit. Has geen helm op, want toen was de wind terug in hier vielen. Even safvrij als een vogel. Maar tussen vol lipje en de deur rent maar een tin lijntje. Nu zag ik 12 vlinders. Klopt. Ja, nou ja, een vlinder van je dirk natuurlijk. Maar, nou ja, mijn zus en zwager hebben ze maken. En mijn zus zit het echt van, nou, mijn huishouden is ook overleden. Ze zijn al bij elkaar. Maar ik zeg het, ik wil, ja, Matt is zijn oude ik, is hier ik bleun. En eigenlijk heb je weer, dat we weer een nieuw leven instappen. Dus het is ook wel een beetje een rouwproces. Normaal in ta. Het is snijn, 15 november 2014. Marga Schaap en haar vriend Martin binnen bij Marga haar broer Jaap Dirk op visite. De man kennen het goed vinden en bestieren tegeer met Marga een autorietskwallen in Frenchier. In de rin van de joen wollen de man er nog even op uit. Op de crossmotor van Jaap Dirk de Sediek op en del. Dat is het plan. Maar wat als een ontspannen moment begint, slaat een moment later om in een nachtmerrie. Een vrachtwagenchauffeur die toevallig in de buurt is, vindt de man libbeleers naast de motor. Ze binnen vlak bij de Sediek vol op een betonnen peel klapt. Jaap Dirk had de klap net oelibben. Martin werd zwier verwoenen in coma naar het ziekenhuis bracht. Door een ingrijpende hersenoperatie kunnen ze hem daar het libben redden. Maar al gauw werd duidelijk dat hij troch de skeer nooit weer de orde worden zal. Is er allemaal afschiet in mijn kind? Van Jaap Dirk? Net heel bewust. Nee. Dat ik jou nog wel een keer oer willen doen. Ja. Er is zoveel een dag normaal in gewoon. Dat eigenlijk, ja, daar ik wel wat bewuster mijn onderdeel in hebben. Ja. Dus eerst ben ik op automatisch piloot er ook gong en van het komt wel weer goed, Martin leeft nog en beginnen we voor. Maar doe je zo die broer kwijt? Ja, nou ik heb mijn broer de laatste tijd vol meer bij de holle. Ja. Dat is eerst een stukje dat ik wat doorheen stapt. Er is zo volle aandacht naar mijn eigen privéleven gaan. Naar de reiskwal en natuurlijk naar Martin. En die had oorlier van huis was, dus ja. En die zoon? En natuurlijk mijn zoon, ja. Die hier ik zijn dag nodig. Dus ik hier in het begin wil ik me wel graag opsplitsen. Dat weet ik nog heel goed. Ik ook maar op meerdere plakken tegelijk wezen. Maar ja, dat kan net. Na haast 2 jaar revalidatie ben het Martin zo'n kwart weer thuis. Maar het libben bij niet aangeboren hersenletsel is net eenvoudig. Zijn cognitieve functies binnen ernstig aantast en hij zal voor de rest van zijn leven een soort zwarg en begeleiding nedergaan. Nou Martin, Ja, hoe is het met je? gaat goed. Ik ben blij dat ik thuis ben. Daar ben ik echt blij om. Zeker bij mijn gezin en bij mijn zoon. Geweldig. Ja, want je hebt 2 jaar lang moeten revalideren. Ja, 2 jaar lang. Ja, klopt. En nu ben je dus thuis. Ja, En daar ben je heel blij mee. daar ben ik hartstikke blij mee. Echt, ik had niks liever gewild. Lekker weer naar huis, heerlijk. Thuis is de beste plek wat je hebben kan. En het zonnetje begint weer te schijnen. Oh, geweldig. Echt waar. Jij was ook betrokken bij het ongeluk. Ja. En
Je hebt nooit echt afscheid kunnen nemen van... Van je dingetjes. Nee. Nee. Knaagt dat ook aan jou? Ja, absoluut, absoluut zeker. Zo. Het is heel moeilijk. Voor iedereen is dat heel moeilijk. In die tijd heb ik gevochten voor mijn leven. Ik lag in het ziekenhuis, ik lag in coma. Dus dat wil niet. En dan merk je dat als je hoort al mijn verhalen, hoor je wel. Maar ik weet zelf, weet ik van ongeval en alles, weet ik niks meer. Dat is allemaal weg. En dat is heel moeilijk, is dat hoor. Dan maak je heel veel dingen mee. En ja, mijn vriendin, ik heb alle steun altijd. Mijn vriendin en de zoon natuurlijk. En haar moeder en haar zus. Mijn moeder en mijn zus, die waren er ook voor me. En die zijn altijd wel op help komen blijven zoeken, gelukkig. En dat heb ik wel nodig gehad. Anders, ja, ik had het heus al gehaald. Maar dat stuk heb je nodig, die steun heb je nodig. En die ben je heel erg dankbaar. Ja, daar ben ik heel erg dankbaar. Die zijn altijd voor mij klaargestaan, altijd. Het leven kan in 1 seconde kan het andersom wezen. Het leven kan in 1 keer huppakee. Ze zeggen niet dat het over is. Het leven is absoluut niet over. Zeker niet. Maar het kan wel heel erg veranderen. En dan denk je van ja, wat doe je dan? En hoe sta je nu in het leven, Martin? En nu sta ik positief in het leven, gelukkig. Ja. Ik heb al mindere tijden gehad, heus wel. Maar ik heb door middel van coaches. Ik heb coaches en zorg. Niet aangeboren hersenafwijking. Die heb ik. Daar heb ik de coaches Christian en Hanneke. Die heb ik daarvan. En die mensen die steunen mij door dik en dun. En die zorgen ook voor mijn dagbesteding. En kijk, Hanneke is wel leuk. Want Hanneke, dat is ook een coach, is dat voor mij. Die is er mede ook voor Iwan en voor Marga en voor mij. Voor ons alle 3. Dus je weet een beetje van jullie hele situatie. Klopt, ja, klopt. En als er iets is, kunnen we dat altijd bespreken. Geen probleem. Dat is altijd mogelijk. Dat is wel fijn. Ja, dat is heel fijn, absoluut zeker. Want je loopt wel eens tegen dingetjes aan, maar er kan altijd over gesproken worden. Ja, absoluut. Dus dat is wel heel fijn. Ja, dit is sowieso een plak waar ik graag kom. Het is ook heel dubbel. Het is ook wel een dubbel rouwproces. Ja, mijn broer natuurlijk. En Martin, eerst zie ik dat net zo in de gaten. Ja, komt al even goed, hij leeft nog, hij komt er wel weer. Maar het valt bij mij nou ook steeds, het komt bij mij ook steeds beter binnen dat Martin nooit weer ouder wordt natuurlijk. Moest ik weer opnieuw van hem horen? Ja, de liefde is al verloren. Ja. Meer van, ja, hoe zeg je dat? Nou, ik moet goed om denken. Ik moet hem beschermen, denk ik wel. Dus het is meer van als moeder-kindliefde eigenlijk. Ja, dat je hebt genen, dat is voort. Dat is wat meer een oppervlakte. En soms denk ik van ja, ik moet hem ondersteunen en ik moet hem helpen. En dat doe ik maar al liefde. Maar goed, de liefde die voor hen tussen nu zwieën en nou, dat is natuurlijk wel verloren. Ja. Ik hou er wel van hem. Absoluut. Dus dat bloot ik altijd zo. Ja. Vind je dat een lastige vraag als ik die stel? Ja. Ja, ik krijg zoiets van, hij doet zo zijn best en ja, van die waar hij komt is en waar hij nou zit. Ik denk van, goh, knap, hè? Hier mijn broer dat proces trok in, maar dat hij er net op rijden. Die heel lang, wie er de man net voor. En Martin had altijd maar weer trop pakken, want hij zag volle omslagen gewoon, insulten en waarom dat ziekenhuis. Maar elke keer er weer bovenop komen, elke keer weer. En daar heb ik wel je respect voor, ja. Ik denk van, vind ik heel knap wat hij doet, ja. Misschien moest dat ik, tjen hoe
Ja, toen je op Dirk. Ja. Ja, want die had je denk ik wel stien. Hey, op Dirk wie natuurlijk op slag. Die wie op slag deed. Die had er net een seconde van mij kregen, denk ik dan. Maar ik geloof wel dat hij er nog het stien van mat in Tinkerom. Dan moest de maar gaan, dan moest we weer om. Daar geloof ik heilig in, ja. Ja. En dat is ik gebeurd. Dat is ik gebeurd, dus waar ik wat vermoord zien. Ja. Want Martin hier nog lange kleren. Nee. Ga jou naar aanleiding van deze uitsturing vragen of verlet van een peteer? Zoek dan op www.omroepfriesland.nl/teken van Libben.